De vriend. Ja. Hé, dan zegt hij. Piep. Die kan ik niet. Oplees. Hak en huiven. Ja? Nee. Ja, maar fuck, ik ben aan het bevriezen. Ik zweer. Fuck, je zegt heel tijd hetzelfde. Met Tina is aan het sloop. Moet niet meer zelfs. Zo ergens niets kunnen staan en zo. Ik ben al aan het dromenland. Allee, die steekt niet naar mij. Ik zie het zo hier. Zijn verteerde vrienden. Ik zie het hier. Dat was zo. Ja. Ah, kom jongen. Ah, maar fuck jongen. Ja, maar jezus. Wees. Ik ken een man, het is een stinkboot. Maar hij steekt heel de hals heen. Fuck jongen, een kop stinkt meer op verschieten. Alles goed. Hé, meneer Reddit. Zit, waarom zou je daar met dat zicht komen? Hé, meneer Reddit, kom. 56. 56, doe maar dat. Kom,